De opkomst is 40,4% van de kiesgerechtigden. Dus dat is ruimschoots boven de vereiste 30%. Voor een bestuurlijk zelfstandig Harlingen hebben gestemd 80,2%. Daar ging even het licht van uit. 80% is, dat is heel duidelijk en die uitslag kun je niet zomaar wegschuiven. Dat zegt echt wel iets over hoe we er in Harlingen tegenover staan. Nou, je ziet dat kunnen we net samen voortkomen. Dat betekent eigenlijk kinderen die ik al hard neem met als nee zitten. Als het aan de Partij van de Arbeid-fractie ligt, wel. Dat hebben we van tevoren ook uitgesproken. Hè. Wij volgen de meerderheid. En ik hoop dat een aantal fracties die daarover twijfelden dat ook doen. Ja, nou, we wieren voor de fusie, maar we zijn nog steeds voor de fusie. Het heeft natuurlijk alles te maken dat wij daar een bepaalde mening over hebben en een bepaald idee erover hebben. De bevolking heeft nu iets anders gezegd. Deze 80-20 om 40% opkomst. Ja goed, je moet het wel serieus nemen. Maar waar we ons wel zorgen over maken, we nemen nu een bepaalde rol op ons als gemeente. Waar wij als VVD ook voor zeggen, daar moeten we met z'n allen achter staan en we moeten er ook met z'n allen voor gaan. Maar ik maak me wel zorgen over de toekomst. We gaan eerst naar de raadsvergadering van 2 juli. En die moet de beslissing uiteindelijk nemen. Nou, die wordt nu gesteund in ieder geval door een heel heldere uitslag. En een duidelijk geldig referendum. Dus dat vind ik op zich, dat voor de duidelijkheid wel plezier.